de doorloop van Gennep van de Nijmeegse Vierdaagse. Heten jullie van harte welkom en ik hoop dat jullie net zo genieten als wij. Dus lekker kijken en vergeet niet te klikken. Ik zie jou elke keer streepjes maken. Wat doe jij toch? Ik doe een streepje zetten, anders weet ik niet hoe ik een half five heb gegeven. Oké, dus je bent allemaal high fives aan het geven aan de wandelaars. En hoeveel streepjes heb je al? Weet je dat zo? 45. 45, het is nog maar net begonnen. Super. Hoeveel ga je er halen, denk je? 100? Dat weet ik niet. Lekker de Vierdaagse aan het bekijken. Jazeker, dat hoort erbij, hè? Inderdaad. Hoeveelste jaar zit hier nou? Alle jaren? Nee, ik zit nog maar een paar jaar hier. Oké. Je geniet er wel van? Jazeker wel, het is gezellig, hè? Ja, absoluut. En weer mooi weer. Heb je dat meegebracht? Ja, ik hoop het. Goed weer om te lopen. Ik zie dat je Pepsi staat te verkopen, zo noemden we. Vroeger noemen jullie dat nog steeds zo? Ja. Oké. Grijpen ze er veel naar? Ja, heel veel. We hebben daar ook nog staan. Dan krijg je wat lamme armen van, of niet? Ja, een beetje, maar dat maakt niet zo heel veel uit. Jullie zitten even lekker bij te komen. Wij zijn even lekker aan het bijkomen, ja. We hebben al een hele tocht erop, dus even rusten, ja. We hebben daar in de open zon gelopen en hier is het inderdaad even lekker schaduw, dus even lekker bijrusten. Hè? Ja. Ik heb twee broers en een zus en die zijn er ook. Die lopen niet mee, maar zijn hier wel. En ja, een heleboel andere mensen die je ook van andere jaren al gaan kennen. En die, ja, daar zwaaien of geven je een hand of foto's of wat ook. En het is hartstikke gezellig. Het is lekker droog, het is niet zo warm. Het is een mooie omgeving. Iedereen is blij en enthousiast. Dit is Gennep op zijn best. Ja, zelfs in jullie vrije tijd werken jullie, Anthony, of niet? Ja, ook dat. Maar dit is geen vrije tijd. Maar ja, dit is wel een mooi feest, hè. Dus. Ik zag al een aantal collega's langskomen van allerlei. Hier weer. Goed bezig! Ja, nog meer collega's. Nee, maar ja, prachtig feest. Bijna geen ongeregeldheid. Een paar bewoners die klagen dat ze er niet door kunnen. Ja, er waren zelfs vanmorgen al bewoners die klaagden dat ze te veel geluid in de straat was. En daarvoor belden ze de politie, maar nee, op zich gewoon een prachtig feest. Inderdaad, dus echt geen ongeregeldheden. Nee, hè? nee.
Dus, Iedereen is vrolijk. Iedereen is vrolijk, dus lukt wel zo. Zeker met dit weer. Ja, dat is geweldig natuurlijk dat hij hier in Gennep komt. Hè? Dat is super mooi. Dus daarom maken we weer mooie muziek. Stonden jullie hier nou al die jaren op deze plek? Ja, we staan al die jaren op deze plek. Vanaf 's middags 8 uur al. Al die jaren hetzelfde repertoire? Nee, ja? Nee, wij wisselen. We hebben 80 nummers in ons repertoire en daar wisselt zelfs ook nog iedere keer. Dus, En die raften jullie allemaal in één keer af? onderhand wel, ja. Naarmate het vocht vloeit, gaat het ook beter, of niet? Hun hebben de blaren op de voeten en wij op de lippen. Wethouder Lucas, mooie dag voor de Vierdaagse. Ja, fantastisch altijd. De derde dag is ook de moeilijkste dag voor een hoop mensen. Dus, maar ik zie iedereen er goed bij lopen, dus helemaal fantastisch. Dat klopt, en de Herman dat op de achtergrond komt helemaal goed, hoor ik. Ja, het komt helemaal. Ik ben ervan overtuigd dat het goed komt. Gaat u zelf ook nog familie of vrienden meelopen in de Vierdaagse? Ja, kennissen, een paar kennissen, die zijn ook allemaal, die lopen niet allemaal de 50, maar die wel de 50 lopen, die heb ik wel gezien en even een handje geschud, kusje gegeven. Sterkte, mens. Dankjewel. Ja, graag gedaan.